Welkom dames en heren. Het is de WATERMAN Lezing. Op maandag some sort of a communicatie komt over some sort of a new start. Een stier, maak of stenbokman is een beetje verdrietig, een moeilijkheid op de workfloor, that sort of a situatie. A bank financial institution now recognizing that there was some sort of a double contractual overeenkomst that your career taken a stier, maak of stenbok vrouw. Deze stier, maak of stenbok vrouw is nou van op de hoogte. Deze vrouw wil gewoon haar geld terug. The 10 from Pentacles, mensen recognize and gather information that the geld is for a stier, maak of stenbok. Mensen now recognize that you had a blind side, a weeskal om some sort of a legal documents to create on the false benordelijkheid. Mensen is nou van op de hoogte. Boodschatten en jullie WATERMAN have some sort of a geheim, maar een tweelingman is nou achtergekomen en is nou van op de hoogte wat jullie heeft gedaan. Dus there is some sort of a informatie dat komt even boven water. The energy van de King of Swords, een tweelingman is nou van op de hoogte dat de huis was voor een stiermaak of stenbok person en dat je hebt liggen en bedrikker. En now mensen have evidence and informatie dat some sort of a legal documents that was created was gewoon voor fraud hier. En mensen now have evidence and recognize that you have gelegen en bedrieger. Jullie WATERMAN wil some sort of a geheim worden gehouden, maar het is moeilijk, want WATERMAN, een tweelingman is nou van op de hoogte en nou gather heel veel informatie over wat jullie WATERMAN heeft gedaan. Een eind is hier to some sort of a rechtszaak, omdat mensen have evidence and inzicht and recognize that some sort of a rechtszaak that you probeert te creëren was niet in balance. Success come informatie, success come out over a groep of mensen, a weeskal en de vrienden en kennis. Jullie WATERMAN have created some sort of a problem for a weeskal en de kinderen en kennis. Mensen now have evidence over a weeskal en wat is gebeurd. Een tweeling is nou van op de hoogte over de collaboration of jullie en je kennis en wat is er gebeurd. Mensen now recognize that a house is niet voor jou en a visperson is nou blij. A visperson gaf informatie en data op. Jullie WATERMAN vrouw gaat even stevig in je schoenen en staan tegen een groep mensen en some sort of a chaos wat een groep mensen proberen om te doen. Jullie vrouwen, WATERMAN weeskal of tweelingvrouw, gaat even some sort of informatie krijgen over een groep mensen and have evidence over een groep mensen dat die fraud corporation institution uit heel veel geld en gebruik mensen data en informatie om geld aan te komen. So some sort of a communicatie come out en ik zie dat de bank financial institution gaat echt een stiermaak of stenbok vrouw even helpen en eind some sort of a oneerlijkheid over een situatie surrounding a house, omdat mensen nou recognize wie is de eigenaar van een huis en dat jullie WATERMAN hebben geen geld in een huis en hebben de waarheid niet gesproken. De energie van de Fool en de 2 van zwaarden. De energie van de Fool en de 2 van zwaarden. En de tweeling nou komt achter dat some sort of a legal documents was gewoon a copy and defraud van iemand informatie. De energie van de Magician is nou out. Mensen nou komen achter wat een groep of mensen heeft gedaan. Een stiermaak of stenbok heeft nou some sort of a verdriet in een problematische situatie dat jullie mensen hebben, hij of zij in gebracht. Een stiermaak of stenbok wil zichzelf beschermd van jullie WATERMAN, omdat de stiermaak of stenbok person is nou van op de hoogte en recognize wat jullie WATERMAN hebben gedaan en hoe jullie WATERMAN hebben ze in problemen gebracht. Een tweelingman win some sort of a rechtszaak, omdat de tweelingman is nou van op de hoogte wat jullie WATERMAN heeft gedaan. So some sort of a problematic situation surrounding fraud legal document dat jullie WATERMAN heeft gemaakt. Mensen nou have inzicht en recognize dat jullie WATERMAN
have some sort of a duplicate documentatie van iemand huis, iemand assets gebruikt om geld te verdienen en een bank financial institution gaat even zorgen dat dit geld gaat terug naar de juiste persoon. Namaste.